is weer een nieuwe Droboet, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, waar het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in hang van het Limburgs weermeidje en Druppel. En daar zijn we weer natuurlijk. Het is 1 augustus. En dan is het ook tijd voor Droboet, de podcast van het Limburgs weermeidje en Druppel. En we beginnen natuurlijk met te zeggen dat het de zomereditie is. Ja, dat is de zomereditie. En het is augustus, dus wil ik het hebben in mijn gedichtje over de oogst. De in de moesten bezit het nu volop werk. Plukken, inmaken en weer zaaien voor de herfst. Ja, het is soms zwijten in dat park. Beetje tempo is vereist, wordt dat alles bederfd. Komkommers, courgetten, paprika en tomaten. En ook bietjes, unnen en charlotte. Soms zijn tuinmoezeniers echte fanaten. Uiteindelijk komt bijna alles in wekpotten. Dat doen we om geld te besparen. Om van onze eigen oogst te genieten. Ook om het vitamine voor de wijntje te vergaren. Alleen onze rug wordt ieder jaar meer versleten. Ja, dat klopt. Dat werken op het land, hè, dat ijs zien tol, hè, dat is natuurlijk ambachtswerk. Maar gelukkig hebben ze ook met de moderne machines, hebben ze natuurlijk ook het hulp door die apparaten, hè, dat ze niet, helemaal dingen. Maar het is populair, hè, dat hovenieren. Ja, want de jeugd heeft nu ook, die willen zich zelf voorzienend maken. Hè. Dat is een beetje een hype, hè. Gezond leven, gezonde voeding. Dus de moestuinen en de tuinkasten zijn weer helemaal hip. Ja, tuurlijk. En er is niks zo belangrijk dan zelf voorzienend te blijven. Want de plannen die de regering met ons heeft, die maken het dat we eigenlijk dadelijk afhankelijk waren van import. Dat we ons groenten moeten importeren. Terwijl we die zelf eigenlijk in het eigen land kunnen verbouwen. Hè. Dus laat ons dat alsjeblieft in stand houden. Hè. Want Limburg is natuurlijk het land met de koeien, met de fruitweeën. Noem maar op, hè. We zijn eigenlijk het boerenleven gewend. Hè. Ja, en we maken zelfs tegenwoordig vuil wien, hè? Want die boeren die al een beetje gemoved zijn van met de plannen van de regering, hè? Die zijn droeven, wie noemen ze dat, gaarden, of wie noemen ze dat? Wienranken. Ja, gewoon maken, maar het heeft toch een druivengaard, of een een wijngaard, hè? Ja, dat. Maar dus hebben we zelfs hele mooie wijnen hier in Limburg. Ja, zeker. En augustus is natuurlijk de maand van het oogst. De oogst, hè? Dus de zus het links en rechts al, die stoppelenvelden, want dan is het koren al eraf en dan blijven de stoppelen over. Ja. En de zus ook, dat ze dan inderdaad puppetjes maken, hè? Van die ronje balen, vind je gezellig. Dan maken ze er wel eens een pop van. Ja, dat ziet toch hartstikke leuk uit. Ja, zeker. Een paar van die rollen naar binnen en dan hebben ze een hartstikke leuk pupje. Hè? Ja. En dan hebben ze natuurlijk ook dadelijk de oogstdankfeesten. Hè? Daar komen we straks op terug bij de evenementen. Maar we beginnen natuurlijk ook met een leuk liedje. En dat is Limburg, Leef is mijn land, Carboon. Dit land voor de koele heiko. Wie groen en wie schoon, maar vergeten en wie zwart wordt het land, wie de steebergen komen, wie zwart van der zwaan, van der stup en der lern.
dit land. Wie me luiken ging boren en de goudstukken droogloos met zwaar dynamiet. Wie scheef hong dit land, wie de eerdoel ging barsten en de hoezer verzakte. Wie me u zelfs nog ziet, maar leef is mijn land, mich immer gebleven. Wie het was, wie het is en wie nog weet. Want God is mijn land en zo zal het blijven. Een stuk van mijn leven op eet. Wie vol woedt dit land, wie al die vreemde komen en in boterham vongen, diep in de grond. Wie groeit wordt dit land op de kracht van de koelmaan, dit land en zijn lucht, dat je wel waar toen schon. Maar leef is mijn land, mich immer gebleven. Wie het was, wie het is en wie toch weet. Want God is mijn land en zo zal het blijven. Een stuk van mijn leven op eet. Wie modern wordt het land, wie het chemisch gewoon denken en nylon kost binnen, uit öl en uit kool. Wie chic wordt dit land, wie het Hollands kon spreken en durkjes ging bouwen, uit plastic en staal. Maar leef is mijn land, mich immer gebleven. Wie het was, wie het is en wie toch weet. Want God is mijn land en zo zal het blijven. Een stuk van mijn leven op eet. Wie schraal wordt mijn land, wie de koelen verdwenen, met werkplaatsje, keultoerens, piepen en aan. Wie vlak wordt het land, aan een stieberg en schachten, daar ligt nu mijn land. Kijk wie naks en wie kan. Maar leef is mijn land, mich immer gebleven. Wie het was, wie het is en wie toch weet. Want God is mijn land en zo zal het blijven. Een stuk van mijn leven op eet. Wie koud is mijn land en wie koud is het leven. Een koelu met stuk en een kranke pensioen. Wie stil is dit land voor al die werklozen die helhond gewerkt. Is dat nu een loon? Leef is mijn land wordt dat van Carboon. En ja, we hebben de maand juli hebben we nu al achter ons liggen. De eerste vakantiemaand, zeg maar, zit er al een beetje op. Hè? De eerste zomermaand. Hè?
Ja, wat hebben we gedaan? We hebben toch wel veel gedaan. Hè? Maar er was ook veel te doen. Hè? Ja, het is immer gaat te doen. hè. En nu, ja, schrik niet, want dadelijk komen de evenementen van augustus. Ja, het is een lease van heb ik jou daar. Ik denk dat de podcast dit keer echt lang gaat duren. Nee, maar we hebben een mooie selectie gemaakt van alles wat te doen is. En niet alleen hier, maar ook over de Peul. En jullie, nou, prachtig. We zijn naar de Mars- en showwedstrijden geweest van het WMC, hè. Ja, dat was geweldig. Dat was echt fantastisch. Ja, Het was prachtig weer. Ja, die bands, die instrumenten, die fonkelden in de zon. En het was een beleving van heb ik jou daar. En niet alleen in het Parkstad Limburg Stadion, maar ook in in de stad, in het park. in de Rode Hal, in het park. Daar is van alles te doen. In dat kerkroor, dat bruist hè, deze Ja. maand. Het is nog even, hè. We zijn Ja. bijna aan het laatste weekend bezig. Van het WMC. Maar dan, ik denk dat ze heel tevreden mogen terugkijken. Ja, en ik heb echt mijn ogen uitgekeken, want die showbands, die patronen die lopen, voordat ze met de ogen hebben geknipperd, hebben ze weer een nieuw patroon. En wie die allemaal doorheen lopen, Ja. ik zou tegen iedereen aanlopen. Dan zouden we dan ook eens te boven lopen. Hè. Ja. Ja. Nee, maar dat was heel leuk. We hebben getraind. Hè. Ja. Met de trein zijn we Ja. geweest. Hè. En wat hebben ze dan in Limburg in het weekend? Dan kan ze een regio-ticket kopen. En dat is heel leuk, want zo ontdekt ze eigenlijk het ganse Limburg. En niet alleen het Nederlands Limburg, maar ook over de Peul. Want dat regio-ticket, dat gaat van Hasselt tot aan Monschau. En tot Remun. En tot Remun. Ja, Bij Remun kan ze niet weer. Hè. nee, dan moest ze stoppen. Kan ze wel nog met de bus een stukje, maar Ja. het telt eigenlijk wel bij Remun. Ja, Maar het is fantastisch. Een regio-ticket, zeg. Hoe ze de echte grens met overkent. En dat kost maar €23. voor 2. Voor 2. En Ja. ik geloof de krabbeltjes mogen gratis met. Hè. Ja, zeker. Kijk, zeker. morgen gratis ja. met. Ja, dat is toch een beleving. Ja, En dan hebben ze ook een heel leuk uitje. En dan kun je nog eens ergens, hè. Als ze Ja. geen fietsen of een auto hebben, hè. Ja, chic. maar hè. sowieso ook vandaag de benzine, de parkeerplekken in de stad of... Hè? De drukte, en het Ja. verkeer. Dan is zo'n treinticket is toch wel een Ja. uitkomst. En in het weekend dus 23,50 voor 2. En door de week kan ze hem kopen, maar dan kost het 23,50 per persoon. Ah, oké. Maar ja, als ze dan maar weet genoeg is, hè, als het ook troet. Hè. Ja, zeker. Ja, als dat hebben we gedaan. We hebben het treinticket gehad, we hebben het WMC gehad. Ja, we zijn nog links en rechts naar Angeren. We zijn naar Merten geweest. Dus, ja, Genoeg te doen, hè? was een mooie zomer. Hè. Nou, de truckshow niet te Ach, vergeten. de truckshow Dat in vond je- Landgraaf. Oh, die wordt spectaculair Mijn dit jaar. god, dat werd iedere keer groter. Die wordt echt verdubbeld qua deelnemers, Ja. hè? En ja, ook qua animatie rondom. Dat was van alles. Ja, Dat geweldig. Voor de kinderen wat er te doen. Er was eten, drinken, er was muziek, er Ja. was bier, zijn spitsen trooi daar zelfs op. Nou, het wordt weer langer weer gekker. Dat wordt echt spitsen. Dat was spitsen, hè? Nee, dat moet ik zeggen. Er waren ook van die radiografische vraaguitjes, hè. Ja. Ja, het wordt ieder jaar beter. En ja, dat Megaland, hè, want dat wordt het dus georganiseerd. Ja, dat broeisde, dat waren eigenlijk zoveel lui wie op Pinkpop komen, zoveel vrachtwagens stonden dan nu. Bijna wel. In elk geval, het terrein van Pinkpop stond vol met vrachtwagens. Vol met vrachtwagens. Ja. Zo. Echt mooi om te zien. En er waren chique exemplaren bij nieuwe vrachtwagens, maar ook oldtimer vrachtwagens. Ja. Ja, het was een beleving. En wat hebben we nog gedaan? We hebben gewandeld, hè. We zijn in de bos geweest. We hebben op het terras gezeten. Ja. In Venlo hebben we op het terras gezeten. Ja, hè. truc. No Venlo. Ja, een stadje van Lol en plezier. Hè. Ja, maar dat lag de geen. Nee, ik was wel verbaasd. Ik zat op het terras in Venlo en ik denk, een stadje van lol en plezier en iedereen had een lang gezicht. Ja. Maar dat kwam misschien ook door de warmte. Ja, het was 36 graden, is wel warm, hè. Dan ga je het lang... Ja, precies. Ja. Nee, maar goed, het was in ieder geval wel de moeite waard om van alles te doen in de maand juli. En zo wie gezegd, dadelijk kreeg je te horen wat in augustus weer allemaal te beleven is. Maar we gaan
Natuurlijk, ja, want als we van nog niet lachen, dan moeten we met de podcast lachen, toch? Jazeker. Ja, dat gaan we ook doen, want ik heb een hele leuke buurt gevonden en die gaat ook gaan doen. Dat gaat naar de markt. En dat is een buurt van Matt Kremers. En dat is een buurt uit 2011. En daar een fragmentje van, dat laat we nu luisteren. Vorige week bij woensdagavond zijn we naar de Zwarte Markt geweest. In België, in Kouwelilililil. Stikke donker. Zuus geen hand voor de ogen. Met Tracy, je had gezien, hè? Een terrasje. Hoppa, en daar zat madame. Bestelden ons allebei een tas koffie. En zuigen een grote wafel. Met slagroom erbovenop. En daarbovenop nog eieren. En daarbovenop nog hagelslag. En wie die daarin gebeten had, ja. Dat had je nog nooit gezien. Dat was net een peert met zoem op de moel. Bestelt ze zich ook nog een compleet menu. Zonnelapvlees. Stikt zich de lapvlees aan een verzet. Helt je hem voor zich. En matjes eet ze wat zou dat zijn. Rundvlees of varkensvlees. Ik zeg dat ligt eraan aan welke kant van de verzet. Oh, en die marktmannen, wat die allemaal stond te kaken. Nou, gisteren was ik hier op een markt in Remunje en er stond er een met erpelenmaskjes. En ik kaakte maar. Wie maakt mij los? Wie maakt mij los? Ja, ik snap je helemaal niet. Ja, en die standwerkers, hè. Neem 1 theelepel en uw hoest verdwijnt als sneeuw voor de zon. Ik zeg tegen Trace, dan neem ik me een flesje van met, hè. Ik kreeg dat flesje, kijk op het etiket. Ik zeg, man, dat is geen hoestdrankje. Dat is een laxeermiddel. Ja, zegt er, maar ik weet zeker, als ik dat flesje leeg heb, durf ze de eerste 14 dagen niet meer te hoesten. Matt Kremers was dat. Hij ging ook met zijn vrouw naar de markt. Ja, leuk hè. Ja, zeker is dat leuk. Ik ga ook graag met dich naar de markt. Moet ze mij niet aankijken als ze zegt, leuk hè? Ja. Natuurlijk is het leuk. We gaan meestal in Gelijn op de markt, een stukje visje eten. Ja, heerlijk. Ja, dat is helemaal lekker. Ja. Dat is helemaal lekker. En dat buitengebeuren, dat is niet alleen maar beperkt tot zeg maar de maand november. Want dan is meestal de buitengala. Maar binnenkort, en dat kan ik u al een beetje verklappen, dat staat ook op het lijstje, dan is er in Neer is er een buitengala. Moet ik even kijken wanneer. In Neer. Ja, maakt niet zo goed, kom ik daar op terug, want dan ga ik vangen. En dus dat is niet alleen maar beperkt tot de maand november. Dat blijft eigenlijk al een beetje doorgaan. En dan kan ze ook de rest van het jaar genieten van de buiten. Trouwens, op YouTube,
Daar vind ze ook heel veel buiten terug. Zelfs nog heel veel buiten van vroeger. Dat hebben ze verzameld op YouTube. En dan kan ze ook nog eens luisteren naar die leuke champen en die leuke grappen wat die mensen maken door op die bühne. En dat is soms een remun geweest. Hè? Veel remun in dat orangerie. Maar ook in het Parks uit Limburg Theater, daar is ook het buitengala. Dus dat kunt je allemaal terugzien. En aan de Belgiekant doen ze daar ook van de Tigan met. Bij de Kezelsekjes. Dat is ook niet meer zo lang. Dan begint dat ook weer. Dan kunnen ze kijken naar de Belgische buiten. En die hebben zelfs een buitenshow in Mazeik. Ja, dat is leuk, want daar zijn we ook al eens naar de try-outs geweest. Ja, zeker. En als ze dan interesse hebben om een keer op de plein te staan met een buut, ja, dan zou ik me daar zeker eens aanmelden. Want kijk, dat dialect verstaan we allemaal. Toch? Zeker, zeker. Voordat we aan de evenementen beginnen, gaan we een liedje draaien van Mensenkinder. En dat is De Hemel. De jaren gaan voorbij, vandaag is weer gedaan. Ik ben de muur in de kneuk en nog op de ston. Maar die ben die ogen, die ben de nacht. Daar vind ik de kracht om weer te gaan. We zien nog lang niet aan het eind van ons Latijn. De geit bij ons en water bij de wind. Want de hemel is moe, maar wie daarop gaat wachten is niet wie. Wij maken hij op eerders paradijs. We zien nog lang niet aan het eind van ons Latijn. De geit bij ons en water bij de wind. Want de hemel is moe, maar wie daarop gaat wachten is niet wie. Wij maken hij op eerders paradijs. Mensenkinder wordt dat ook een prachtige band van ons eigen Limburg. En die organiseren lekker zo'n boottochtje, zo'n mini-cruiseje. En dat rijden ze dan op de boot op, dan kunnen ze metgaan. En dan kunnen ze eten, drinken en lekker gezellig luisteren. En dansen misschien ook naar de muziek van Mensenkinder. Dat is een mooie band. Mooie band. Ja. Eindelijk, we zijn aangekomen bij de maand augustus. En wat is allemaal te doen in augustus? Hoe kan ze draboet in augustus? Daar gaan we voor beginnen. En om en om of wat over? Nou, Ik heb ze op volgorde staan. ik ook. Ja? Ja. Dan beginnen we bij 1 augustus. Wat heb je tegen op 1 augustus? Ik heb de kermis in mijn zijk. Kermis in muziek! Ja. Ja, fantastisch! Heb zich dat ook? Nee, dat heb ik niet. Ik heb 1 augustus de grote markt in Waalwieler. Ah, Waalwieler 1 en 2 augustus, dat is de markt.
En daar is van alles te doen. Voor de kinderen is er van alles schminken. Weet je wel wie dat allemaal geheet hebt ze de markt. Er is van alles te doen en alles te beleven. Maar toen kan ze ook 1 augustus gewoon dansen op de markt in Bezel. En Bezel, dat is dan hogerop. Dat is bij Venlo. En daar kan ze dus gezellig dansen op de markt. Is dat hoe het draaksteken normaal Hoe is? het draaksteken is in Bezel. Nee, hè? Ja, daar is ook een soort van. Er was een documentaire van. Over Ja. de voorbereiding van dat, naar dat draaksteken toe. Ja, prachtig. Prachtige film, ja. Inderdaad. Indrukwekkend. En wat heb je dan nog? 1 Ik heb augustus? 1 augustus ook nog Koningspop. Koningspop, dat heb ik ook. Daar streep ik dat door. Dat is het popfestival. Ook langs de Maas in Eilse. In Eilse. Tussen Els en Geul. Of ja, Tussen Els en het Geul. Meis en Geul Ja, eigenlijk. tussen Meis en Geul daar. En langs dat water. Dat is Ja. Koningspop. Dat is ook al zo bekend. En daar treden dus echt inderdaad prachtige bands op. Ja. Openlucht evenement. Dus ja, ik ben benieuwd. Maar ik heb ook nog een op 1 augustus. Allee? Ook popfestival. En we hebben het dus straks gehad. Als ze de koren doen maaien, wat blijft dan over? Stoppelen. Oh, Stoppelen. En de stoppelpop, dat is een Enekoeze. Want, dat is in de oude ambacht. ja, daar heb ik ook op staan. 2 augustus is in de oude ambachten in Enekoeze. En daar is, zo wie de naam het zegt, van alles te zien op het gebied van oude ambachten. Ja, misschien dat plogen wat ze doen met zo'n paard. En dan rieten ze daar zo'n sleuf in het veld met dat paard. Oh, ik dacht dat riet voor de keurige fles. Ja, ook ja. Als de wien goed is, hè. Als de wien, dat doet nog even, hè. Na oktober. En tussen die oude ambachten, dat kan ze allemaal gaan bekijken in Eindhoven. Hè. Maar dat kan ze bijvoorbeeld ook iedere zondag bij Nonke Buske. Ja. Ja, dat is bekend. Hè. Dat is, ze niet weer op de Eindhoven te wachten. Dan kan ze ook naar Nonke Buske in Schenveld. Dat is ook hartstikke leuk om mensen naartoe te gaan. Ja. Wat heb je dan nog? Ik heb nog ook, om dan een beetje in dat sfeertje te blijven, een trekkertour en een weidefeest in Eckelrade. Oh, Ekkelro. Eckelrade. Ja. En Venhof, dat is een soort menage, hè? Ja. En die hebben een westernfestival in Herkenbosch. In Herkenbosch in de Venhof. Ja, een westernfestival. Dus. Zet dit een kooiboy hoort maar op en dan ga je ze doorheen. Ja, best toe klaar. Want ik spring naar 7 augustus. Of heb ze nog gehad van tevoren? Ik heb 6 augustus. Oh, op 6 augustus. Nou, dan allemaal zeuren. Noorbeek Noorbeek. Foodfest. Oh. Ja. En in Valkenburg een film in de open lucht. En nu heb ik gezien, dit is dan op 6 augustus, maar in Valkenburg zijn op meer plekken. Dus ga ook niet immer naar dezelfde, want dat is verspreid door Valkenburg. Dan is op die en dan is op die plek. Maar in elk geval 6 augustus in het openlucht. Deze keer in de Leeuwhof 2, een openluchtfilm. Nou, fantastisch. Ja. En dan hopen op groot weer. Hè. Ja. Maar dat biedt het nog wel even. Ik spring naar 7 augustus. Ja. 7 augustus, dan gaan ze naar Heidse. In Heidse, dan is op 7 augustus de grote jaarmarkt. En dan staat Heidse natuurlijk weer vol op de kop. Want dan is er weer van alles te beleven. Met kruimpjes en natuurlijk ook muziek en drinken en eten. Ja, dat wordt zoiets, hè. Ja? Ja, en dan best het toch al een beetje, dat kan je het gewoon. Dan kent ze ook nog de live muziek op het plein in Panningen. In Panningen, daar Ja. kan ze naar live muziek gaan luisteren. En dat is ook 7 augustus? Ja, 7 augustus. Nou Ja. ja, een ene week erbij pakken. Op naar Panningen, op naar Heidse. En dan best aan Dijkhoorn, best verzekerd van een schone dag. ja. 8 augustus. Oh, dat heb ik niet. Wat heb je tegen op 8 augustus? Hey Festival Hoeve Sint Ondidienberg. In Sint-Odiliëberg. Een festival. En wat er allemaal te doen is, dat weet ik ook niet. Ga eens kijken en laat het dus weten. Hey festival. Ja, Hoeve Sint Ondidienberg.
Hey, Spannend. op de wei. Er staat een grote tent. Daar komen we weer bijeen. En dan gaan we naar 9 augustus. Dan gaan ze naar Remun. Ja, ik ook. Wat is dat te doen? Ik ga naar de oldtimers. Ja, de oldtimers in Remun. Daar kunnen ze in de binnenstad gaan kijken. Nou, niet alleen auto's, klassiekers, maar ook motors en brommers. En misschien is er ook wel een Solex. Want in Remun, daar kunnen ze Solex Huren. kunnen ze huren. Ja. Dus dat is ook een van die oude beestjes waar ze vroeger lekker op tufden. En als ze een keer een leuke Solex toch wilt maken door de omgeving van Midden-Limburg, dan raad ik dich dat zeker aan om daar een keer echt zo'n brummerke te huren. 9 augustus, dan is dat buitengala in Neer. Oh. Ja, ik heb de datum gevonden. 9 augustus, dan kunnen ze naar dat buitengala gaan. En dat is natuurlijk spas en nog eens spassen. 9 augustus. De smokkelmarkt is ook nog, iedere zondag, in Stokken. Hou ze dat ook? Ja, zeker. Over de Pearl, hè, in Stokken. Bergen en de Maas, het Veerheuvel, of er best vanuit het Bels, direct daar. En dan kent ze iedere zondag. Dat is ook een beetje oude ambacht, want er zit ook van alles bij. Stokken, dat is vroeger dus echt een mandenvlechterij geweest. Ja, die ligt er volgens mij nog. Ja, oké. Daar bij de Wis is dat Ja, toch bij de nog? Wisse, ja, inderdaad. Ja. Roeks. Komen we ook nog straks bij de Wisse, maar we gaan door. Oh, De teende, hè? De teende, dat heb ik niet. De teende. De laatste dag van de zomerparkfeesten in Venlo. Oh, Dus die zijn ook al die andere dagen. Maar ja, omdat dan in het weekend van alles is te doen, dan kent ze de teende toch nog naar Venlo. stadje van Lorland en Plezier. Ja. Moet ze wel lachen. Ja. Oké. En de 11e. En de 11e. Is er nog? Ja, de 11e begint in Midden-Limburg het Limburg Festival. Papa, dat heb ik ook. Ja. 11 tot en met 16 augustus. Ja. Het Limburg Festival. Op diverse locaties en diverse voorstellingen, gratis en betaald. Stond dat in het teken van de vrouw? Teken van de vrouw? Oh, dat weet ik niet. Ja, er was van alles te doen en het was best wel inderdaad het oude thema. Maar Limburg Festival, inderdaad, van 11 tot en met 16 augustus. 16 augustus? Nee, stop. Wat heb je nog? De 13e kent ze lekker ontspannen. Oh. Yoga in het museum in Schunk in Heerlen. Dus wil ze lekker zen gang naar Schunk in Heerlen en dan kan ze een yoga sessie bijwonen. Maar yoga, dan moest ze toch, dat ze de benen in de nek moest leggen, of vergeet dat? Of? Ja, van alles moest ze dat doen. Ademhalingsoefeningen en op een matje liggen en... Ja, maar ik ben eens met een ademhalingsoefening met geweest vroeger, wie steeds zwanger was. En dan moest ik ook een beetje puffen, maar toen kwam ik aan de verkeerde kant de lucht eruit. Zo ontspannen word ik toen. Maar goed. En de 14e heb ze dan wel gehad? Nee, ik zit al in de 16e. Nee, de 14e hebben we ook nog gehad. Dan is een tribuutfestival in Wessem. Oh, dat is een rockfestival, hè? Queen en AC/DC en zo. Ja. Stevige kosten. Stevige kost. Ja, mooi. En dan de 15e. Heb ze dan gehad? Nee, dan heb ik nog niks. Foodtruck Festival in Mazeik. Kijk, dat ik dat nou over het hoofd heb gezien. Hè. Ja. Want als het de keuze is, ja, dan ben ik daar. Hè. Dan werd ze dat normaal gesproken, hè. Dus, Dan moet ik meteen even gauw op de kalender zetten zelf. 15 augustus, Foodtruck Festival. En te Merden, Mazeik? Ja. Ja, leuk. Ik ga dan de 16e naar Neer-Itter. Nee, het weet van Mazeik af. Daar is bij de Forellenviever. Ken ze dat? Forellenviever in Neer-Itter. Daar speelt de Maasgalmkapel. Uit Kessenig. Zo. Ja, de Maasgalmkapel heeft toch een open air. En dan, die treden op. Dan kunnen ze lekker gewoon kijken. En dan hebben ze een heel leuk terrasje. Dan kunnen ze gaan eten. En dan kunnen ze genieten van de muziek van de Maasgalmkapel uit Kessenig. Ja, en dan heb ik tot 21 augustus even niks. Dicht.
Ik hoor niet. Hé, wacht, is dat op één liem. Dan gewoon 21 augustus natuurlijk. En daar wordt ook over gehad. Nou, het Oogstfestival in Bergen aan de Maas. Zie je dat ook? Het Oogstfestival. Vroeger was dat de Oogstdagsfeesten, maar nu is het Oogstfestival. Met zelfs een eigen koningin hebben ze daar, een eigen koningin. En daar hebben ze ook niet alleen de grote stoet, maar ook in de feesttent natuurlijk allemaal bandjes en muziek en artiesten. En daar kan je het zo gek mee bedenken. Ja. Dus op naar Berg aan de Maas, daar aan het veer bij Stockholm. Hè. En de kens ook, de 21ste, naar Sint-Gitteren. Dat is een zangweekend. Zangweekend. Ja. In? Sint-Gitteren. Oh ja, bij IJsden. Ja. Sint-Geertruid daar. Ja. Ja. En in Dilze, over de grens, zijn het ganse weekend de Boeierfeesten. De Boeierfeesten. Dat is ook goed. Die gaan dan goed los daar in het Belgisch. Geloof dat maar. Ik heb 22 augustus. Ja, zeg het maar. 22 augustus, daar kan ze gewoon de motor gewoon laten showen. En daar is dus bikes en motors show in de Koelenweg in Heerlen. Dat is een soort motortreffen dan, maar daar kan ze prijsjes winnen voor de mooiste gepoetste motor. Maar ook echt speciale motoren. Eigenlijk, daar kan ze echt gewoon showen wat in de motor is. Als je dat leuk vindt, nou, dan ga je er lekker naartoe. Ja. Dan is 22 augustus is in Zwame. Ja. Dat is Zwaampop. Oh, Zwaampop. mag dat nog op vandaag? Zwamen. Ze zeggen ook wel eens, dat de kop in Zwame. Ja. Ja, dat is... dat Is het heet? Ja, dat is de kop in Zwame. Dat was de best opgeregen of zo. Hè. Dat zeggen ze ook wel eens tegen. De kop in Zwame. Maar in Zwame dus, ken ze nou? Zwaampop gewoon. 23 augustus. Nee, eerst nog op 22 augustus kent ze ook nog naar de open tuindagen in Heel, in de Dorpstraat. Oh. Ja, chic. en dan kan ze ook methelpen. Dat is een grapje, hè. Maar er is ook buitenlezen in de Rolduik. Ah. Dus biedt je ook tijd voor bezinning, want toen heb ze maar die drukke dingen. Ik kijk ook eens of er het rustigs te doen is. Ja. Maar ik heb ook nog het drugs gevonden op 22e. Zomercarnaval in Roggel. Oh. Ja. Oh. Ja, dus... Met artiesten? Ja, dat zeker. Onder andere? Zonder artiesten is het geen carnaval. Nee. Ja, ik weet ook niet waar dat komt, maar misschien, Fontana, dat komt overal. Dus dat zal er ook wel komen. Hè. Ja. Big Buddy. Ja, leuk. En hoe zou het voorop? 23e. Oh, 23 augustus, dan ga ik naar Brunssum. Naar de Parelmarkt. Dat is ook een begrip. Dat is een grote markt in Brunssum. 23 augustus, de Parelmarkt. Maar 23 augustus, dan kent ze ook nog de Pannenfabriek gewoon. Want er is de Movie Night. En dat doen ze ook in de Openloog volgens mij. Doen ze daar film draaien. In Echt is dat, hè, de voormalige Pannenfabriek. Dat is echt een heel leuk bruisend gebied daar in Hartje van Echt. En daar is de Movie Night en daar speelt onder andere de film Mamma Mia. Oh, ja, wat leuk. Leuk. Verkeken. En dan kent ze ook naar Hoeve de Aar in Heerlen op de 23e. Want daar wordt de dag van de muziek gevierd. Ah. Ja. Dat is chic. Dat wordt de 23e, zeg. Ja. Wat heb ik dan gezegd van de Pannenfabriek? De 28e? Nee, ook de 23e. Nee, dan heb ik me vergist. Dat moet de 28e zijn. Dat moet de 28e zijn. Ja. En de 28e, dan begint ook in Heerlen het Cultura Nova. Ah! Cultura Nova, dat is natuurlijk ook prachtig. Ja, alles op gebied van cultuur, kunst en expressie. Ja, want dat is van alles beleven.
heel veel voorstellingen waar ze ook inderdaad voor sommigen gratis naartoe kunnen. Voor sommigen moesten eventjes een kaartje kopen. Maar dan hebben ze natuurlijk wel ook een hele leuke beleving om daar eens van op te snoeven tijdens Cultura Nova. Ja, maar dan zijn die zingen toch eerst, hè? De zang, hè? Ja, Maastrichtenaren wennen dan toch van Herlen, hè? Oh, wat is dat dan? Want de 27e start het proevenement. Er is niks met de proeven. Nee, dat wou ik meteen ook erbij zeggen. Het is misschien niet voor ieder beus weggelegd. Maar om een rondje te lopen met een eigen rekzak met een flesje water, hè, en een boterham van toes, is het wel leuk om een beetje sfeer te proeven. Want dat is wel zo. Ja. Het is wel gezellig druk dan in de stad en Ik ben leuk er- sfeertje. Ik ben daar gans vroeger geweest. En toen hadden ze dus echt, ik ga aan het spit draaien. En dat wordt gewoon uitgedeeld. Ja, Voor te proeven. ja, Dus misschien moeten we de naam veranderen. ja. Maar het is wel een gezellig sfeertje. Ja, Op zeker. het Friedhof in Maastricht. Lekker gezellig nog het Op het proevenement. friedhof op een baan. Ja, ja. Dat kennen we ook. Cultura Nova dus. En eigenlijk ook, ja, dan zijn bekend alle hoofdsteden van Limburg zijn aan de gang dat weekend. Want dan is ook in Zittert het Sint-Rosa Festival. Ach, god. Dan Alles hebben ze tegelijk. Alles tegelijk, ja. Maar Ja. ik heb ze dan dat Euregio-ticket van de trein. Ja, dan kent ze overal, hè? Dan kan ze wel maken tussen Dokums en Dokums en Dokums. Ja, dat is een fijne route. Ja, want die stations die stoppen dan meteen bij het evenement voor de deur, toch? Ja, zeker. Dus- Maar er is ook nog de 28e een heel leuk jubileumweekend in echt bij de Slekker Boys. Want Voetbalclub. die hebben feest. Dus, en die kennen er wel wat van. Dat denk ik. En de 29e is nog een bonsfeest in Borg van de Chatterie. Een Borg? Ja, in Borg. Oh, ik dacht een stijve sfeer. Ja, dan zijn er misschien 2. Er zijn 2 bonden. Ja. 3 bonden. Ik heb het over de Eendrachtbond. Ja, dat moet ze me nu even niet vragen. Sowieso zijn er meerdere bonden die de Eendracht heten. Ja, maar de Born en omstreken is Eendracht. Ja, maar het bondfeest is een Born, de 29e. Oké, dan word ik naar het Bondfeest een stijve sfeer. Goed. Wacht eens even. Dat weekend van de 28e is ook het Power Weekend in Gulpen. En dat is een beetje vergelijkbaar met de Zwarte Cross. Want dat nemen ze ook wel een beetje de Zwarte Cross van het zuiden. Ah, stoer. Het Power Weekend in Gulpen, daar gaan ze met tractors gaan ze er over dat line heen. En veel krachtmetingen met die tractors. Power op en top. Tractor trekken. Ja, maar ook powerbands. Er komen ook Ja. natuurlijk muziek en alles. Hè. Het Power Weekend in Gulpen, ja, daar staat er ook bekend om. Dat is spectaculair. En als ze dat niet wil, dan ga je lekker naar Koempelrock. Dat is de 29e. Dat is ook, dat gaat te doen. Inderdaad, de bondsfeest van Eendracht bij mij in Stuyverswijk, bij Degenborg. En dan kan ze naar Borges. Borges, zeg ik dat gaat? Bocholt. Daar is een kleurenloop. Kleurenloop. Ja, En wat deed dan? nou, dat is een atletiekvereniging. Die organiseren zo'n run, hè, zo'n loopwedstrijd. En onderweg, dan wordt ze met poeier, gooien ze alle kleuren poeier over de heen. Oh, En als ze dan over de finish komt, ja, dan zie je zo uit wie een bootje kermis. ja, dat is wel leuk. Ja, dat is een kleurenrun. Kijk, ik hou niet van rennen, maar dat maakt het leuk. Dat lijkt me hartstikke ook leuk om dat te kijken. Ja. Ja, maar inderdaad, misschien nog leuker om met te doen. Hè. Zo'n run in Bogus, dus 29 augustus. En dan ga ik 30 augustus ga ik weer terug de Peulheuver. En dan ga ik inderdaad naar Stockholm, naar de Wisse Fair. En de Wisse Fair, dan is ook van alles rondom de Wisse. En de Wisse is eigenlijk het oriëntatie- en centrale punt van de natuuromgeving Stockholm. Ja, klopt. Met een prachtig water voor de deur, fluisterbootjes liggen door, is van alles te doen. Een soort vlonders hoe ze op kunt logeren, kamperen. Ja, dat is Mooi. Dat is zelfs inderdaad op het tentje, op het water, kunnen ze dan logeren.
En dan 30 augustus ook nog op het Megaland in Landgraaf een treffen van Chevrolets en Cadillacs. Oh. Echt voor die Amerikaanse bek. En dat is aangekleed met foodtrucks en muziek. Is er van alles te doen. 30 augustus. Dan Drive and Joy met Chevrolets en Cadillacs. En een Chevrolet kent zo'n Corvette. Zo'n Corvette. Dat is echt zo'n stoere bak. Hè. Ja, die zussen daar ook. Hè. Dat zijn allemaal... Van uit de tijd van Elvis. Ja, zeker. Ja, ik ben er doorheen. Ik heb nog gehad. Oh, dat Bricks and Bites in de Plimtos in Zwijkes is nog de 30ste. Oké. En heel Linne Zingt is er ook nog de 30ste. Maar ja. En de 31ste hebben ze het nu echt dat weekend te druk gehad. Hè? Het proevenement, de cultuur en over. De 31ste is de laatste dag van Sint Rosa. Oh. Dus Ja. Nou. dat wordt augustus. Dat wordt augustus. En als het dus allemaal gaat te snel ging, dan doen we het nu nog één keer opnieuw. Ja, dat wordt toch een waslies, hè? Ja, dat wordt niet alle waslies. Ja, maar dat is toch ook een teken tot Limburg. Van IJzer tot de Monkerhei. Dat broest. Er wordt zoveel georganiseerd. Het verenigingsleven, dat deed het goed. En de organisaties doen het goed. En laat vooral genieten van ons prachtige Limburg. En dat doen we natuurlijk ook als de zon schijnt. En dat is het liedje van Roger Villevoix. De Kumper. Het is of de zon schijnt als de lachs. Puur geluk op stieg gebracht. In de wereld van nu is nog plaats voor levensvraag en plezier sowieso. En dat moet de weer niet vergeten. Ben gelukkig, jarenlang, gans een leven, zon en zang, die lach vult zo warm, wie de zon hoog in de loch, brengt geluk, brengt de liefde, brengt genot. Lekker zonde op het terras, met een weentje, zonder jas, met die vlak neven mij, uit die lach op mijn gezicht, ben gelukkig met die. En de meeste rustig weten, met z'n tweekes, op de bank, samen genieten, orenlang, zo met die in mijn arm, daar heb ik lang naar gezocht. Brengt geluk, brengt de liefde, brengt genot.
Roger Villevoix, de chansonnier van Limburg. Ja, prachtige stem en ook prachtige liedjes van hem. En je kent hem eens af en toe gaan beluisteren, want hij treedt op in Maastricht, in het caféke, daar aan de Bosstraat. Het Rozenhoedje. Het Rozenhoedje. Ja. Daar kan ze lekker naar Roger gaan kijken. En dat is een vaste plekje waar dan zijn liedjes ten gehore brengt onder begeleiding van soms een accordeon. Ja. En ja, wat hebben we dan? Ik ben hees geworden van dat evenement opnemen. Zwemmen van venray tot klimmen. Oh, we gaan zwemmen. Ja, lekker ploontje. Ja. Maar er is natuurlijk door de hitte een beetje een probleem. Want het leukste was om u te laten kennismaken met zwemwateren uit de natuur. Hè? Zeker met deze temperaturen. Maar op de site van zwemindex.nl en de Kiks in Limburg is meer dan de helft, dus met een uitroepteken en kans op gezondheidsklachten. Al vanaf half juli is die melding. Oh. En dan gaat het natuurlijk over de blauwalg die in het water zit door de warmte. Ja. En die veroorzaakt huidirritatie en maag- en darmklachten. Ja. Dus sowieso sommige plassen zijn alleen maar bestemd voor leden of voor lu uit de dorp. Want wie Hommelheide is nog steeds groot. Maar dan moesten inwoner van echt of zuster zijn. Dus ja. Dat is niet iedereen. Dat is niet iedereen, hè. Ik zie wel in OW en Laak, kent ze nog terecht. Bij de Maasderp, dagstrand de Maasderp. Tot nu toe is die waterkwaliteit nog prima. De kent ook nog Steven Zweert. Porta Isola. Isola is natuurlijk een beetje Italiaans, achtig, hè? Maar daar is het waterkwaliteit aanvaardbaar. Dus kantje boord, hè? En dan hebben ze nog even over de grens in Duitsland en de Pool. Daar is de waterkwaliteit uitstekend. Dus Heinsberg, Badenbereich. Oké. Daar zou het nog in orde zijn. Daar mogen ze gewoon dan naartoe. Ja, en dan zijn er weer een hele hoop die de waterkwaliteit eigenlijk niet goed hebben. Wat bijzonder is, dat eigenlijk Midden-Limburg is het wel goed. En Noord- en Zuid-Limburg de waterkwaliteit niet. Ja. Dat is, vind ik op zich wel bijzonder. Ja. Dat moet er eigenlijk eens uitzoeken waardoor dat kent. Ja. We hebben een goede opdracht voor dadelijk in september daar eens op terug te komen. Ja. Maar houd dat inderdaad in de gaten, want ja, je kan wel lekker gaan zwemmen, maar dan moeten we natuurlijk veilig blijven en dan moet je er ook niet ziek van worden, want dan kan ze morgen niet meer gaan zwemmen. Ja, precies. Dat is het. En ik zag ook dat sinds corona heel veel mensen achter in de tuin een eigen zwembadje hebben. Ja. Ja, daar kan ze natuurlijk ook lekker in afkeulen. Wat lettig, hè. Ik bedoel, het kost wel een paar liter water. Maar als ze dan een goed pumpje bij hebt en alles en heel zit fijn zuiver, dan kan ze daar de hele zomer lekker in genieten. En ik zou dan wel inderdaad zeggen, investeren in een fatsoenlijke pomp, want eigenlijk is de pompmachine nog wel belangrijker als het zwembad. Dat klopt, want zo is het zuiver, hè. Ja. Zo is het zuiver. Nou, die pomp die kan de ganse nacht lopen en dat deed ook La Bamba Limburgse nachten. Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een bies. Met de vriendengroep gaan weer op stap, tot 's morgens vroeg.
zij verleggen kan, daar wordt zich op verheugd. Veel verstaan ons ongerein, dus pas kunt van alleen. Maar wenn kindje nu blijven staan op ene been. Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een biers. Oh, Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een biers. Wie de verkers schoon verdraan, allee, breng nog een ring. Want we krijgen nooit genoeg, alles zaad en is zin. En dan bussen zo'n ganse chic, met vriend op paard. Maar voor een laatste glas, dan is het nooit te laat. Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een biers. Oh, Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een biers. Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een biers. Want Limburgse nachten zijn niet om te slapen. Hier wordt er gezopen, gefeest wie een biers. Limburgse nachten, dat zijn Limburgse nachten. Geer luistert naar Drobhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap. Limburgse nachten en dan hebben we lekker gezwommen met z'n allen. En dan gaan we eens kijken wie lang of weer nog lekker kunnen doorzwemmen met deze temperaturen. Ja, augustus. Hè? Ja, en er kent dus rond circa 10 augustus een klein regendipje komen. Je kent ook ene dag naar voor of ene dag naar achter. Daar pin ik me niet op vast, dus het nu nog een beetje te vroeg voor. Maar er komt een klein regendipje. Niet veel regen, want ja, dat zit er gewoon niet in. Tijdens die buikjes aan die dag tot het misschien een paar druppelen vallen, zal het 20 graden ongeveer waren. En dan kreeg er toch eigenlijk vanaf 11, 12 augustus gaan de temperaturen gewoon weer omhoog. Tot nu toe, maar dat is natuurlijk wietfruit, zijn ik net geen 30ers, maar immer zo 7, 28. En dan wel, want ja, augustus, dan nadert toch al een beetje richting de herfst, einde augustus. Dus einde augustus zijn ik temperaturen van 3, 24 graden. Dat is aangenaam, hè? Is aangenaam. En ja, heel af en toe staat er een dag regen in het grafiekje. Maar eigenlijk bleef augustus, wat ik tot nu toe kan zien, ook nog een hele schone zomermaandje. Nou, fantastisch. Dus voor de natuur natuurlijk minder fantastisch.
Maar voor de boervakvakantie is het natuurlijk geweldig. Ja, maar die zijn al lang weer aan het werken. En de kingertjes, ja, die kneten natuurlijk ook. Hè. De boervak heeft nu al een week erop. Hè. Oh, dat gaat zo snel. Hè. Ja, Dat dus gaat zo snel. einde Het me dikker augustus. op hè, dat de vakantie sneller gaat dan dat ze werk zijn. Weet ze trouwens tot einde augustus, hè? Ja, Ja. sorry. Ja, ik hou dat in mijn Ik was hoofd. even lachen. Nee, maar ik hou dat in mijn hoofd en doe dus ook weer. Sorry. Maar einde augustus zijn dit jaar alle schoolvakanties in Nederland afgelopen. Oh, Dus in september is dit jaar geen zomervakantie meer. maar dat is wel van alles te doen. Dat zeker, maar dat kunnen we volgende keer Dat weer. doen we de volgende keer. Nou, het weer hebben we gehad, hè. Ja, We hebben de uitjes gehad, we hebben het zwemmen gehad, we hebben alles een beetje gehad, hè. We zijn er weer doorheen. ja, Germ, ja, moeten we weer wachten tot eind september. ja. Het is wat het is. Maar, dan zeg je maar, blijf niet in de boot, maar trek er lekker op uit. Dus huiverig verrast. Hubberig verras, dan loestert Geer vast. De volgende keer weer. Nou, onze Nu je podcast. nieuwe podcast. En we sluiten af met de opgeschoren troubadours en Shark Session. Die kan ze vinden op YouTube. En dat is Betere Die. 16 bars voor iedereen die in de regen zit. Ze willen niks meer van die weten als ze tegen zit. Eerder looping in de achtbaan is die eigen rit. Vang die roeping, geeft die leven zo betekenis. Alles wat ik wil, ja dat ken ik. Van boete lieg ik chill, maar toch ben ik al jaren aan het morgen om de winst te behalen. Du wilst niet weten wie vertrouwen ik langs mijn kind ben verloren. Zat honger de mannen, zo lang schinder te storen. Langs het goudgeel van het koren, zieke zinnen te kloren. Realistisch, onderschat dus niks meer nu. In die aanstalten ben ik des te meer aan winnen toe. Maar wat is winnen? De greu zit in de reis op zich. Houd lever al die meute schon in evenwicht. Alleen maar focus op het schworen is ook geen gezicht. Beste de mode eens verloren, kijk dan even dicht. Alleen maar focus op het schworen is ook geen gezicht. Beste de mode eens verloren, kijk dan even dicht. Om bij begin te checken over al die kwaliteiten en die blinde vlekken. Boos de wal of niet die energie op in moet zetten. Zichzelf niet te laten boeten door te benevetten. Want dan staat dat shit op springen wie een landmien. Ik moet er nimmer over willen grienen, want mien flow is rustig en ze nimmer laten merken dat ik een tijdje truc vuil om aan te werken had. Nu wil ik alleen nog van die stages laten zinderen strak. Gaan al lang niet meer voor brons of voor de zilveren plak. Visie op een route zonger boetekleed. Zal u weer voor iedereen die mij nog goed te geit. Er is nemens meer of minder als een anger. Is mijn boodschap pakken min voor de ontvanger. Pak dich samen nu van ruiver tot in landgraaf. Patch af voor al mijn druimers met een pan af. Ik moet zo betere dieren. Daar heb ik lang op gewacht. Zal nu een hoek in de schieven. Daar gaat niet meer dicht verzand. Ik moet zo betere dieren. Daar heb ik lang op gewacht. Zal nu een hoek in de schieven. Daar gaat niet meer dicht verzand. Iedereen het bruidjes, maar ze kennen mij niet. Trekken hongerluidjes, maar ze wennen het niet. Van de zuidjes die ik plant nu in hun hersengebied. Overdruidjes doorknippen tussen stress en verdriet. In het maatpak een glimlach op het kussen een troon. Glinsterende harlak om ertussen te staan. Overal vooraan bij ieder feest en partie. Gevangen in het leven en ze voelen zich vrij. Maar voor echte vrijheid staan ze nog niet in de rie. Alles was te veel, dat hoort nu eenmaal erbij. Verdrietig bang, koud, maar het leeft ze maar blij. Maak nu eens contact met dat gevoel in die pri. Verrummen rundjes rieën op hetzelfde circuit. Lever ene originele dan de dichtste kopie. Wil ze immer blijven breken wie pastonje biscuit. Sinds ik de paaien heb geraakt, ga ik voor niks meer op zie. Ey.